Is Zeeland er klaar voor om UNESCO-park te worden? Het is woensdag 29 juli. Dit is Zeeland Nu. Of worden we dan een reservaat waar niets meer mag? De hoogste plek van Zeeland verdwijnt. En ringrijders vervelen zich. Dag dames en heren. Zeeland moet één groot UNESCO-park worden. Het Geopark Schelde-Delta. En al na deze zomer moet Zeeland daar klaar voor zijn. Dan moet aan alle voorwaarden zijn voldaan om zo'n UNESCO-keurmerk te krijgen. Het wordt dan een gebied waar de natuur en de geschiedenis van het landschap veel aandacht krijgen. Maar tegenstanders zijn bang dat Zeeland straks verandert in een reservaat waar niets meer mag. Het provinciebestuur wil dat Zeeland één groot UNESCO-park wordt. Het Geopark Schelde-Delta. Het is eigenlijk een keurmerk wat internationaal is. UNESCO is bekend vanwege de Werelderfgoedlijst. Dat is het niet, moet ik meteen zeggen. Er is geen beschermde status op een geopark. Maar het geeft wel de mogelijkheid om internationaal te laten zien in wat ongelooflijk uniek gebied we wonen en leven. Heel Zeeland, het westen van Noord-Brabant en delen van de Belgische provincies Antwerpen en Oost-Vlaanderen gaan samen het Geopark Schelde-Delta vormen. Onwerkbaar volgens sommige oppositiepartijen. Nu ga je eigenlijk een verbintenis aan waarvan ik denk, gaat dit werken? En als je gewoon even met dubbelboeren gezond verstand daarnaar kijkt, is mijn antwoord nee. Ik ben bang dat het dus wel beperkingen op zou kunnen gaan leveren in de toekomst. Plus de grensoverschrijdende status. Ben je dan nog baas over je eigen gebied als je bepaalde zaken een bepaalde richting uit wil hebben? Dat zijn allemaal vragen. Maar oppositiepartij GroenLinks ziet het Geopark Schelde-Delta juist helemaal zitten. Dit is een mooi project, het zet je op de kaart. Het brengt ook kans om samen met de buren iets te doen. En als het dan ook nog in samenhang kan met een UNESCO-plaatje als platform, dat is ideaal, denken wij. Toch leeft de angst dat juist die UNESCO-status op termijn voor beperkingen zal zorgen. Want de criteria om een geopark te worden zijn streng, volgens Forum voor Democratie. Want als je die criteria leest, dan lees je daar dus dat in dat gebied gestreefd moet worden naar duurzame ontwikkeling. Het gaat heel ver. Dus wat betekent dat bijvoorbeeld voor onze industrie? In de studio is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, hebben die tegenstanders een punt? Wordt Zeeland een soort reservaat? Nou ja, als je kijkt naar die beoordelingscriteria die UNESCO hanteert, om te zien of een gebied een geopark kan worden, dan komt daar heel vaak het woord sustainable, duurzaam, in voor. Je kunt die criteria trouwens gewoon vinden op internet. En als je dan in Zeeland iets nieuws wil, ik noem maar wat, een tweede kerncentrale, dan wordt dat wel moeilijk. Dus ik begrijp die angst wel een beetje dat mensen bang zijn dat Zeeland verandert in een soort natuurpark. Ja. En wanneer is het dan zover? Wanneer gaat Zeeland deel uitmaken van zo'n geopark? Nou, pas in 2023 zal UNESCO kijken of het zover komt. Dat lijkt nog een heel eind weg. Maar oktober volgend jaar moet Zeeland met die andere provincies al een bidboek indienen. Dan dingen ze zeg maar mee naar die status. En om dat te mogen doen, moet je een jaar daarvoor al klaar zijn. Dus dan heb je het over oktober dit jaar, dat is over 2 maanden. Ja. Dus het is dichterbij dan je denkt eigenlijk. En kan het eventueel ook nog worden tegengehouden? Nou, dat wordt moeilijk, want Provinciale Staten zijn eigenlijk al akkoord gegaan met dit plan. Er is al over beslist. Maar goed, als je dat filmpje net zag, dan zie je ook wel dat het laatste woord hierover nog niet is gezegd in de Zeeuwse politiek. Dankjewel. Bij de vraag wat het hoogste punt van Zeeland is, antwoorden veel mensen de Lange Jan in Middelburg of de televisietoren in Goes. Het goede antwoord is de schoorsteen van de vroegere kolencentrale van EPZ. Maar niet lang meer, want vanmiddag is begonnen met de sloop van die schoorsteen. De schoorsteen is 175 meter hoog en de ontmanteling ervan gaat met een grote kraan, met eraan een soort schaar. Het is een klus die wel even gaat duren. Als die helemaal verdwenen is, dan zijn we zeker 2 maanden zijn we verder. Met deze opstelling, zoals die hier staat, denken we 4-5 weken nodig te hebben om hem in ieder geval 100 meter te laten zakken. De kolencentrale is al sinds 2015 dicht en wordt in delen afgebroken. Meestal worden constructies zoals de schoorsteen tot ontploffing gebracht. Maar dat gaat in dit geval niet. Dat is überhaupt geen optie geweest hier. De schoorsteen die staat feitelijk tussen de installaties in. Wel een gedeelte van die installaties wordt gesloopt, maar daarbuiten zitten nog een aantal kantoorgebouwen. En hier staat aan onze linkerkant staat ook een hoogspanningslijn
Dus het laten vallen, dat is, met explosieven, dat is uitgesloten. Als de schoorsteen plat ligt, is met 137 meter hoogte de televisietoren in Goes het hoogste punt van Zeeland. Ja, dan dus wel. Ellen Nieuwenhuizen is hier voor coronanieuws. Allereerst het negatieve reisadvies voor Antwerpen. Ja, dat gaat veel Zeeuwen treffen, denkt de veiligheidsregio. Die roept iedereen dan ook op om dat negatieve reisadvies op te volgen en alleen naar de provincie Antwerpen te gaan als het echt noodzakelijk is. Ja, noodzakelijk. En dat houdt dus in dat Zeeuwen die er werken, die daar echt moeten zijn, die mogen gewoon. Ja, en die hoeven ook niet in quarantaine als ze weer uit hun werk komen, want dat is ook zo'n advies. Ga je naar Antwerpen, kom je terug, ga dan ook 2 weken in thuisquarantaine. Nou is het zo dat er ook altijd veel Zeeuwen worden doorverwezen naar het ziekenhuis in Antwerpen. Ja. Voor hartproblemen bijvoorbeeld. Die zijn nog steeds welkom, zegt het ziekenhuis in Antwerpen. Het ADRZ benadrukt dat ook niet zomaar iedereen naar België wordt doorverwezen. We sturen mensen alleen door wanneer dat nodig is. En we nemen in de afwegingen mee nu dat het een gebied is waarvan Nederland gezegd heeft dat het een code oranje heeft. Als we al mensen doorsturen, dan zou het best eens kunnen zijn dat door wat er nu gebeurt het wellicht wat minder wordt. Ja. Ja, en dan is natuurlijk toch de vraag, wil je dat zelf als patiënt? En dat hebben we vandaag ook aan bezoekers van het ADRZ voorgelegd. Nee, ik zou het niet doen. Nee, vooral in deze tijd niet. Ik denk dat ik wel zou gaan. Dat risico zou ik absoluut niet nemen. We nemen toch voorzorgmaatregelen, dat zou ik het wel doen, ja. Dan zou ik liever een ander ziekenhuis in Nederland uitkiezen. Kan je daarheen gewoon word je met de ambulance heen gebracht, omdat het zo noodzakelijk was. Op dat moment bij hem was dat zo, hè, toen we daar in België waren. Of is het zo dat het gewoon dat je met de auto gaat? Dat is gewoon het verschil. Stel dat de beste zorg voor u in Antwerpen geleverd kan worden. Wat dan? Ja, dan ging ik samen met mijn vrouw daar naartoe. Ja. Dan Middelburg, want daar is het te druk, vindt de gemeente. Er zijn nieuwe maatregelen. Ja, de gemeente is tot de conclusie gekomen dat het zo druk is dat 1,5 meter afstand houden heel erg moeilijk is. Daarom gaan medewerkers van de gemeente de straat op, samen met een BOA, om mensen aan te spreken die in overtreding zijn. En ze delen ook flyers uit en gaan in gesprek met ondernemers. En die moeten natuurlijk zorgen dat klanten zich ook aan de regels houden. Ja. De stadsomroeper van Middelburg gaat morgen ook de straat op om mensen op die 1,5 meter te wijzen. De stadsomroeper, dus dat is echt zo iemand in zo'n kostuum met zo'n groot papier, ja, stel ik mij precies, zo voor. Ja. Ja, echt? Ja. Oké, ik ben benieuwd of dat indruk maakt. Dankjewel. Het zijn maar sombere tijden voor de Zeeuwse ringrijders. Normaal gesproken is het ringrijdseizoen nu in volle gang, maar door de coronacrisis zijn alle wedstrijden afgelast. Sommige ringrijders zijn nu zelf maar begonnen met privéwedstrijdjes. Want zo'n seizoen als nu, dat hebben ze nog nooit eerder meegemaakt. Allee. Misschien dat er best wel eens een keer door slecht weer een wedstrijd afgezegd is of dergelijke, maar heel de competitie is bij mij weten nog nooit gebeurd, nee. Dus strijden ze dit seizoen gewoon lekker in de achtertuin tegen elkaar. De jonge Bram van Boksel en diens mentor Krijn Koppolse uit Zeeuwskerken. En dat doen ze niet alleen om de vorm erin te houden. Het is een lifestyle. En zonder paarden geen Bram, denk ik. Nee? Is het zo met elkaar verbonden? Ja, het zit diep. Ik ben besmet met het paardenvirus. Het is een passie, dat doe je, ja, je geniet er zo van, dus dan doe je dat. Samen met hun paarden Niro en Kaptein wordt op dit oefenbaantje serieus gebetteld. Al missen ze natuurlijk de spanning van een echte wedstrijd. Je hebt minder tegenstand. Ja, in principe wel de battle, maar niet zoals op de wedstrijd. Waar je dus zeker met 30 man strijdt om de prijzen. En daar is het dan ook wel moeilijker om te winnen. Omdat je gewoon meer concurrentie, om het dan zo maar even te zeggen, hebt. Leren focussen, dat is wat Bram hier veel kan oefenen. Nou, de discipline opleggen om je contact te maken met de ring en om als een streep zo door de baan te halen en die ring mee te nemen. Dat is alles dan op dat moment. Of er dit jaar nog echte wedstrijden zullen zijn, is nog niet bekend. Voorlopig blijft het traditionele wedstrijdtenu maagdelijk wit. Die liggen op een stapeltje. We gaan hier niet rijden in het wit. Dat doen we overal aan. Stand is nu 4-2 voor Krijn. Dus, ga je dat nog inhalen? Ik hoop het. Wie weet. Het
was best een frisse, maar toch wel zonnige dag met af en toe wat stapelwolken. Morgen is er zo'n beetje de hele dag zon en weinig wind. Het wordt 23 tot 26 graden. Vrijdag, dan wordt het tropisch. Zometeen trots op Zeeland. Linda test het Zeeuwse horecapersoneel op hun kennis van het Duits. Ik ga dus even een klein testje doen. Ben je er klaar voor? Jazeker. Ik geloof mijn Schwein pfeift. Ik geloof dat mijn schnitzel niet goed is. Ja, sorry. Ik vind hem eigenlijk heel creatief. Die had ik nog niet gehoord. Nee, het kan niet waar zijn. Ja, ik zeg eerlijk, dat had ik ook niet geweten hoor. Dat zie je dus nu en daarna het uitgebreide weerbericht. Daarna de kanon van Zeeland. Een hele fijne avond.